Ja, eigenlijk wat ik denk van, oh, dat vind ik wel leuk om te schilderen, dat probeer ik gewoon. En ik heb toch al aardig wat portretjes gemaakt. Ik heb ook Talita van Baas Boppenbaas. Van Baas Boppenbaas heb ik ook. Dit is trouwens mijn allereerste portretje geweest. Die had ze zelf ook gezongen? Ja, via Facebook. Oh zo, zeg oké. maar. Ja. En dat vond ze prachtig. Dus nou, dan had ik nog een schilderij gemaakt van de reddingboot van Ameland. Is het nou zo dat dit alleen een hobby is of kiezen jou je vriend hier? Nou, ze kunnen natuurlijk altijd een opdracht geven, maar het is uit hobby ontstaan. Zeg maar, ik had ook niet gedacht dat ik dat zou kunnen, hoor. En ik twijfel soms nog wel eens aan mijn kunnen. Maar op een gegeven moment, als ik een afstand neem en dan denk ik van, oh ja, nou lijkt die en ik vind het goed, dan zeg ik van, nu is die klaar. Maar ja, dan kijk je 3 of 4 weken verder kijk je er nog eens een keer naar en denk ik, oh, ik had nou even dit of even dat. Maar ja, dat is door de tijd heen dat ik zoveel portretjes al gedaan heb, groei je er ook in. Maar ik zie het zelf als een giga leuke bezigheid. En wat is nou de meest bijzondere schilderij wat je ooit maken had dan? De afgelopen 3 maanden ben ik eigenlijk met een schilderij bezig geweest van 2,40 meter bij 1,75 van Jolante Cabau van Kasbergen en Wesley Snijder. Ja, dat was heel apart. Ik heb een opdracht gekregen, want ik heb gewerkt bij de speelfilm van Steven de Jong. En op die dag was Jolante er ook. En het was gewoon hartstikke gezellig, een hele leuke meid en we hadden best wel lol. Dus ik heb op mijn telefoon haar dingen laten zien. En ze was zo enthousiast en vooral die zwart-wit dingen. Dan zegt ze van, ik ga je een opdracht geven voor de verjaardag van Wesley. Het is vrij pikant schilderij. Ja. En dit is op basis van een foto van hunzelf? Ja, zij heeft mij een foto gestuurd. Nou, toen het klaar was, toen waren ze helemaal verrast. En met 1 woord zei ze, gigantisch. Dus ik was er blij mee dat ze het mooi vonden. En 5 juni heeft ze hem opgehaald. Want hij moest die middag gelijk vliegen naar Brazilië, waar hij nu zit. Snijder. Blessure voor Jelinek. Spel gaat verder. Nee. Maar zul je nou ook op een oorwies naar de voetbalwedstrijd nou je dat schilderij maken had? Nee. Maar net bezig van, die had mijn schilderij thuis hingen. Nee, niet echt. Ja, als ik hem zo zie lopen, dan denk ik, oh, die tattoos, wat een ellende was dat. Al die tattoos op zijn arm. Maar ja, goed, het is gelukt. Ja, waar ben we hier? We zien de kunstmacher op een zolder. Ja, zolder voor zolijken en merkenspul. Oh jee. Oh. Kom op hier. Hey, kom eens een keer met paken. We straks een keer een broem broem. Ja. Maar we even op die broem broem. Maar die giele west voorop steken is. Gaan we daarop? Nou, doen we dat nog. Nou, daar gaan we, hè. Een jongetje in 48 ben ik geboren en er was alles maar niet een vervoermiddel, dat was een Solex. En als wij op vakantie gaan, dan gaan we achterop, in de fietsstad en op vakantie. Ja, hè? Ja, natuurlijk. Dan gaan we soms helemaal naar Urkta. Ik zal je vertellen dat dat nooit voor weer. Ja. Nou ja, en zo ben ik wat groot geworden met die Solex en toen later is het wel weer wat verbeteren, want ja, dan moest je een snelle brommer hebben. Maar de Solex is altijd in de grachtenbunnen. En ja, dan komt het in het oordeel en dan blijf ik wat verzamelen. En alle types moeten we wat hebben. Dus er staat aan de hek boven ik van alle types wat vinden. Nou, zo ja. Ligt de Rutte wel. Huh? Maar Rutte is hier ik West? Ja, Rutte is hier op een zolder geweest, joh. Ja, die denk ik van een wat spul, hoor. Wat moest Rutte dan bij jou op zolder? Ja, hoe kom je aan Rutte, hè? Ja, ik heb hem in de kroeg getroffen, hè. Ja, hij ziet aardig aan het bier en ik zei, kom meteen bij mij, joh.
Nou, hij zei, dat kan wel. Dus toen kwam hij hier. Maar ik zei, ik moet hem daar in het torentje zijn in Den Haag. Dat wil ik wel eens in bezien. Nou, hij zei, dat kan wel. En dan had hij me uitgenodigd, dus dan ben ik daar geweest. Maar hij had wakker op een zolder geweest. Zo wel aan de foto nu. En weer wakker geïnteresseerd in alle spullen. Ja, hè? Ja. Hoe is het mogelijk? Ja, ik krijg een mens. Ja. Ja, wat doe je eraan? Nee, maar heel gewoon een jongen. Ik bedoel, maar hij zou wel wat leerd hebben, maar waar hij zo wat leert. Nou, van die Heidenman. Ja. Maar nee, weer hartstikke gezellig. Ja? Ja, weer mooi. En daar in Den Haag had er ook van de goede kant. Ik heb wat van mijn belastingcenten we hebben omkregen. Ja? Ja, meer liten heb ik gewoon van hem. Bij bakken koffie. En ik mocht even achter zijn bureau zitten. Ik zei, dan ben ik even de minister-president. Nou, hij zei, ik vind het wel best, dan ga ik even een Sochi daar. Nou, hij moest naar Poetin toe. Oh ja. En daar was er nog niet meer te komen natuurlijk, maar nou, heb ik even naast zijn bureau zitten. Ik zei, dan gaat de BTW eerst naar beneden. Die gooien weer van 21% naar 12%. Ik zei, dan heb ik in ieder geval wat medestanders. Nou, hij zei, ik vind het wel best. Je doet je best, man. Nou, ik zei, dat zou ik wel doen. Ja, nee, dat was echt wel lekker relaxed. Helemaal net dat het hastig moest of dat het... nee, dat vond ik best aardig. Ja. Ja.